Jon van Schip, gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, want dat is dan een felicitatie waard. Trainer worden van PEC Zwolle en dat voor 2 jaar. Ja, zeker. Ik ben ook heel blij met de kans die ik gekregen heb. En het is een fantastische club. Een mooie club. Mensen die ik inmiddels allemaal gesproken heb, die geven een goed gevoel, een warm gevoel. Dus ik kijk ernaar uit om te beginnen. Ja, wanneer zijn de contacten ontstaan? Precies. Weet ik even, zo 1, 2, 3 niet. Maar het is al een aantal weken geleden. Is eerste gesprekken geweest. En een aantal gesprekken zijn er dus geweest. Waarin over en weer we dingen met elkaar gedeeld hebben. En uiteindelijk geresulteerd in dat ik hier nu sta. Ja, en dan moet het allemaal nog onder de pet blijven. Dat was moeilijk, denk ik, die weken. Ja, dat viel niet mee. Want ik had het idee dat iedereen het al wist voordat we hier vanochtend aan de persconferentie zaten. Maar ja, goed, dat weet je. Dat zijn dingen die soms niet tegen te houden zijn. En daarom zijn het ook vaak dingen die je wil je eigenlijk snel beslissen. Maar dit zijn, en dat begrijp ik, belangrijke beslissingen voor de club en ook voor de coach. Dat je niet vaak in één dag neemt. En dan is de kans ook wat groter dat soort dingen uitlekken. Ja, wat gaat John van Schip hier bij PEC Zwolle nog veranderen? Of gaat hij door op de voet van het boegbeeld, Jans? Nou ja, uiteraard heeft Ron hier een geweldig stuk werk afgeleverd. En als ik daarop voort kan beduren, denk ik dat het heel goed is. Want er staat een goede organisatie. De team heeft leuk voetbal gespeeld. En nu is het aan mij de taak om samen met de overige staf en mensen natuurlijk de hele club om dat niveau vast te houden. Zelfs te proberen een vervolg te geven. En dat gaan we nu doen. Nu het eenmaal de kogel door de kerk is, krijg ik natuurlijk ook meer vrijheid om mij hier te bewegen. Naar wedstrijden te kijken en ondertussen al vooruit te kijken naar het komend seizoen. Ja, team van Schippen werd net genoemd. Je zei het al, de staf staat eigenlijk al. Ja, dan neem je niet je eigen team mee. Nee, ja goed, dat is ook niet mijn benaming geweest. Het is de club die heeft het net zo even benoemd. Maar ik sta daarachter, want het is niet zo dat ik dingen heb geëist. Ik heb met Dwight gesproken, ik heb met Gert-Peter gesproken. En nog meerdere mensen. En daar is een goed gevoel bij. En samen gaan we de kar trekken. Ja, je hebt heel veel ervaringen, zowel als voetballer, als speler, als trainer. Ja. Dat is toch iets wat je meeneemt hier in Zwolle, iets meer dan Ron Jans had? Nou ja, dat weet ik niet. Ik denk dat Ron als trainer heeft hij natuurlijk al nodig ervaring. Groningen en Heerenveen en in België ook geweest. En heeft ook een heel verdienstelijke voetbalcarrière achter de rug. Dus nou, ik zou zeker dat gelijk willen stellen. Ik heb misschien voetballend een wat grotere carrière gehad als Ron. Maar qua trainersloopbaan ben ik in het buitenland geweest 7 jaar. De afgelopen 7 jaar waar ik hoofdtrainer ben geweest. En heb natuurlijk bij het Nederlands elftal gezeten als assistenttrainer met Marco. 2 eindtoernooien meegemaakt. En bij Ajax als assistenttrainer in de jeugd gewerkt. Dus ik heb wel natuurlijk heel veel geledingen als coach doorgelopen. En nu in Nederland weer als hoofdcoach. Ja, en in Australië gewerkt 7 jaar of bijna 7 jaar. Dat is een prachtig land om te werken volgens mij als trainer. Want dat zijn mensen die zijn in alle sporten sportminded. Ja, en Melbourne in het bijzonder. Het is een geweldige sportstad. Het was heel fijn werken. En ik moet ook zeggen dat ik de laatste jaren onder de City Voetbalgroep, die de club hebben overgenomen in begin 2014, op een hele goede manier heb samengewerkt. Professionele mensen vanuit Engeland die alles in grote lijnen aan ons aangaven en hielpen. Uiteindelijk moet je het natuurlijk zelf doen. Maar het was mooi om ook, ook dat nog mee te nemen. Dat je ziet hoe het in een hele grote organisatie als de City Voetbalgroep eraan toe gaat. Ja, en dan hier bij PEC Zwolle ontmoet je ook Nieuw-Zeeland. Ryan Thomas. Ja, Ryan doet het erg goed. Hij heeft zich geweldig ontwikkeld hier de afgelopen jaren. Eigenlijk net als de club.
grote stappen voorwaarts gemaakt. En ja, is een jongen die belangrijk is voor het team. En hopelijk kunnen we die behouden. Maar ja, het is een jongen, en dat moeten we ook weten, die misschien belangstelling gaat krijgen van andere clubs. Dus ook daarin moeten we weer weten dat we creatief moeten zijn en een beeld moeten hebben van dingen die kunnen gebeuren en daarop anticiperen. Goed, en dat gaat vanaf nu gebeuren. Je gaat je nu richten op het komend seizoen. Ja, samen met de mensen waar ik mee ga samenwerken, met Gerard Nijkamp in rondom de selectie, met Gert-Peter de Gunst en met Dwight zullen we de selectie tegen het licht houden en kijken, nou, wat gaat er eventueel weg, wie blijft er, nou, en aan de hand daarvan zo'n sterk mogelijke selectie samenstellen. Gerard Nijkamp, een paar maanden geleden zei je, in maart gaan we ons bezighouden met de nieuwe trainer. Nou, dat is dan mooi op tijd gelukt. Ja, precies. Dat was mij even ontschoten. Maar ik geloof dat ik toen ook heb gezegd van ja, eerst ligt de focus op de selectie. En we moesten in rustig vaarwater komen. Nou, dat zijn we inmiddels wel. Al moeten we nog alert zijn. Hè, en wordt donderdag best nog wel een belangrijke wedstrijd. Op basis van twee kanten, hè, toch niet naar beneden kijken. Maar het liefst stabiel worden en naar boven kijken. Je moet op een gegeven moment wel aan de slag met de positie van hoofdtrainer voor het volgende seizoen. Omdat er ook een aantal keuzes te maken zijn. Lees voorbereidingsperiode, maar ook de selectie. Dus we zijn ermee aan de slag gegaan en de gesprekken gevoerd. En John van Schip als nieuwe hoofdtrainer aangesteld. Ja, en waren dat gelijk goede gesprekken? John van Schip, stond die nummer 1 op het lijstje? Nou, we hebben met een viertal mensen hebben we contact gehad. Daarin hebben we met drie gesproken. En dat zijn allemaal prima gesprekken geweest. En ieder op een eigen manier zou de positie van hoofdtrainer bij PEC Zwolle kunnen invullen. Maar John kwam wel op een gegeven moment wel duidelijk naar boven dat de meest ideale persoon is om team van het Schip leiding te geven voor de komende jaren voor PEC Zwolle. Ja, je zegt het zo'n mooi team van het Schip, maar het team stond er toch al, alleen van Schip komt er boven. Ja, nou ja, goed. Op het moment dat je een poppetje eruit haalt, of een individu eruit haalt, moet ik zeggen, dan gaat er ook een karakter uit en dan gaat er ook een persoonlijkheid eruit. Dus dan moet je wel kijken wat voor type je dus weer erbij haalt. Hè, zodat al die individuen goed met elkaar kunnen opschieten, elkaar kunnen uitdagen, elkaar ook kunnen prikkelen. Hè, we moeten niet allemaal eenheidsworsten hebben binnen een technische staf. Dus eigenlijk is met name dat ook het resetten en kijken naar de structuur wat we in eerste instantie hebben gedaan om tot in deze situatie John te komen als nieuwe hoofdtrainer. Ja, dus je hebt nu de ideale staf staan? Ja, dat weet je pas op het moment dat je een aantal weken, maanden onderweg bent. Of dat dit de juiste staf is met de juiste balans. Maar dat wisten we ook niet met Art Langeler en Jaap Stam toen die tijd. En met Ron en René Haken en Gert-Peter als ondersteuners. Nou, wij denken met deze staf dat de balans is. Alleen we moeten het nog even afwachten als het allemaal echt aan het werk is. Ja, het is natuurlijk de ideale tijd om een nieuwe trainer bekend te maken. Hij kan nu mooi meelopen, kijken, zich oriënteren op de club. Ja, dat klopt. Daar heb ik eigenlijk niks aan toe te voegen. Dat is het meest ideale. Wat ik zeg, we zijn toch relatief in rustig vaarwater terechtgekomen. Al hebben we absoluut nog een ambitie om het seizoen niet als een grijze muis af te sluiten. Maar voor mij heeft het ook nu mooi de mogelijkheid om samen met John een selectie goed neer te zetten. Met ondersteuning van alle mensen die daarbij betrokken zijn. En dit is de ideale tijd om vandaag dus ook John te presenteren als nieuwe hoofdtrainer van PEC Zwolle. Ja, en dat voor 2 jaar. Met welke doelstellingen stuur je hem in juli het veld in? Zoals we dat met alle trainers hebben gedaan die begonnen zijn bij PEC Zwolle en gewerkt hebben bij PEC Zwolle. Dat wij de komende 10 jaar in de Eredivisie willen voetballen. En dat we daarnaast een ambitie hebben om stabiel te worden. En als je stabiliteit wil hebben in de Eredivisie, moet je spelen tussen positie 8 en 12. Terwijl je niet weet als de competitie op de kop gaat, hè, als het naar 16 wordt, dan wordt die ambitie wat hoger ingezet. Maar goed, zo ver is het nog niet. Eredivisie behoud voor de komende 10 jaar. Dus dat is de hoofddoelstelling. En 2, zorgen dat wij stabiel worden. En dan zal hij ook een belangrijke rol in gaan vervullen. Ja, en het voordeel is dan, hij komt uit de Ajax-school. Dus hij houdt ook van mooi voetbal. En dat wil het publiek ook graag zien.
Ja, maar goed, daar doe ik andere clubs tekort. Ik wil niet te veel focussen op Ajax. Feyenoord heeft dit seizoen ook laten zien dat ze heel mooi kunnen voetballen. PSV kan dat zien en zo kan ik doorgaan naar mijn collega clubs. Het gaat erom dat wij een bepaalde manier willen spelen. En dat is voornamelijk dat we dominantie willen hebben. Dat we de bal willen hebben op basis van positiespel. Daar zoeken we onze spelers bij. En John zei denk ik in de persconferentie heel mooi, mensen, supporters, businessclubleden, spektakel bieden. En dat, daar staat Pek Zwolle voor.